Vandaag zit ik hier bij Hein Wiebe in La Plata. En ik wil me bedanken dat we dit gesprek hebben. Je bent al lang onderwegs. Hoeveel jaar heb je op een pokkel? 94. 94 jaar. Wel, maar je krijgt Weihnachten. Ja. Ah ja, Weihnachten. Weihnachtsgeschenk. Ja. Wat we dan zeggen, een tweede helgedag. 26 december wel moet zeggen. Ja. Die is geboren. En onder 28. En hier ook ter school gegaan? En daar, we woonden ganz am oosten, in Barschol, ganz am oosten van Menno. En daar zie ik immer ter school gegaan, zolang als ik ter school gegaan zie. Dan geef het naar zijn centraalschool hier in Menno. Oké. Dan hoorde ik bloos de Friese dorpsschool, wat de overstand van Canada met hadden. En dan in de jugendtijd, zijn veel ramgedreven? Niet zeer veel, we werden door zo'n beetje afgeleid in het dorp en we hadden weinig contact met we van die allemaal zeggen. Ah ja. Maar dat ging zo dan, je nachdem, nu verhielden ze dan weer, joh, op een Piet. Want wanneer dan een Piet ter vervulling had zum zondag, dan ging het nog en we niet allemaal een Piet rijden. En zes moest je bij thuis helpen, met pa? En evens hadden we dan bloos op onze wirtschaft met pa, zolang wat ik dan, mijn mening, groot weer en dat heet dan te die tijd wat 21 jaar, dan weer de jong groot, dan kon hij fysiek arbeiden en dan heeft dat op wat meest zijn gelegenheid voor uit te schaffen, dan kon ik hier moet een beetje uithelpen, daar beetje dan moet een beetje geld en was zeer beschränkt, zeer weinig. En dan, zolang wat ik dan eerst ik leef 23 jaar of 24 paar dagen van naar de boon gevoerd. Ah ja, dan had ik me langzaam, zo met de bezigheid geld had ik tot ze weten dat ik een Ochsenfahrt had. En we hadden ook met ossen. Dan deed u alleen de boon voeren? Ja, ganz alleen. Aha, en daar had ik lang niet allemaal begin andere wild, die zagen weer zo, dat we op ons een eentje van ons barstoel ruit, dat we geen wezen. En daar was er maar een loftje buiten, nog her nog. Als ik eerst groot weer, of meest groot weer, was er maar eerst een loftje buiten. En die zijn me niet zeer am Schwung, die hadden allemaal maar een beetje gevraagd. Dat überneem ik. Zodat ik meest niemals een zware voer had, maar dat moest alle weg naar de boon gevierd. Oh ja. Dat we zum Beispiel wat aan Eier. En dan moest je alle weg naar de boon. Krijg je dat van één hoe moest. Ja. En daar hast u een zeer gouden erlevenis gehad, wat je krijgt eigenlijk wel vragen of u dat beter vertellen was. Ja, we waren hier, dat ik eerst al zei, we woonden ganz op Jan en aan Barschol en vandaar brukte ik niet deze weg van hier, van La Plata, ontsluiten. Ja. En we konden daar irgendwo een oord even groot. Ja, oké. Ja. En dan, wie ik gevoerd wat je nood en dan had ik me met twee andere top getroffen, twee andere mannen, een partij. En dan hebben we ganz jeno en wat Castanillo, nee, wat vielleicht wat Palasonda, dat weet ik niet ganz nieuw. Dat zei je door station. Ja. En dan, daar wilden we nachtblijven. We hadden een dag even voor. Dan wilden we daar nachtblijven.
dan donkelt het am wasten. Genoemd, al zei en dan dat allemaal dollar zo was, en lichten, rommelen, kwam langzaam op en dan klok 12 weer het wat door. En dat zeer je wetter, dan vond dat aan zeer te regenen. En ik had mijn boot al zo aangerecht, wil ik al meest alle weg voer. Had ik me dat al uitgemeld. Ik had een ziemlich diepe box van leeg tot hals. En dan had ik op ieder eind had ik zo'n lichte pool. Dan had ik al immer mijn stang, die we dan zo'n lichte lood, had ik al immer met. Dan leed ik de boel blussen aan en een plan had ik immer dichten. Dat kon ik mezelf dicht maken. Dat recept had ik. Ah ja. Zelfs. Een plan had ik dicht. En wanneer ik den zo opgetrokken had, en dan weer dat mijn vracht, weer kostes. Er weer dan waterdozen binnen. Dat weer zo weet niet een meest meter hoog. Waterdozen en dan dit weer airkostes. En dan zo de box, dan zo meest krijgt vol. En dat krijgt uit wanneer ik liggen deed, op de kostes liggen, dan had ik krijgt nog een beetje ruim aan mijn ploondag. En dan, als dat dan is wat hem regen weer, dan blijf je me nog steeds even met de hand gestraken dat ik daar ruim had. En dan regen dat, en je werd dat in regen, zij en vloog allemaal zo rondom. Piet had ik aan jeder verrot een Piet goed vast aangebonden. En wat hem staan weer, dat bleef ganz ruhig. Bij al dat wetter. Ah ja. Piet bleef ruhig. En mij bleef je nog onder het eeuwig als daar ook ruhig bleef op de airkostes. Ja. En die hadden nog zo'n klammerset wie dat, een dwergstekker, heel vroeg, en daar moest ik me daar met afvingen met de boven liggen. Maar dat jeentje. En dan Samarius. Dan weer dan was weer zeer lager, en dat weer allerlei licht vol water, zo bij 120 mm afgekomen. Maar Samarius werd even. Maar ja, dan moesten we nog wat de boon voeren. En dan, voor we dan, dat ging, ik had hem lek niet voor je lood. In de andere bed wordt mijn hoofd weer ook niet voor je lood. Zodat we konden voeren, wanneer het ook te tweede diepwater was. Halsbad om ons water weer. Zo. We konden weer voeren. En dan, wie dat zo, dat van een boon, en was het een wie een militair was op je schadder dom, ja. Daar durven de voetjes niet boven voeren. Dat we maar allemaal al een of een turmol een auto weer dat zo, dat kon daar boven voeren, dat weet niet. En dan, als wie drijft, dan zo, lang den water was dan meest wat de boon weer, vielleicht 2 kilometer af. Dan kwam door lang den dom een kleiner trek, dat had dan al een man, een coöperatief, een klein farmer aanzien we dat, weet je nog. Ja. En dan weer je nog een privaat
wat Ochsen hadden. Zo'n tractor kwam dan van de boon, lijn den dom, voer ons zo voorbij. En wie voeren door bezit, dat we daar een tuin. Door bezit voer we dan, naar de boon. En dan, als we dan eerst bloos eenmaal zoveel bij de waterboon waren, dan vroegen we dan al zeer wat er los weer. We zagen dat de kleine tractor had een kleine aanhanger aan. En daar stond een bad boven, bad steed boven en daar lag een mens boven. En een mens zat nog bezig, bij het bad. Dat was zeer opvallend, weil ich geloofd dat er wat passiert wäre. Hast du mal gehört, dass ich da in Amerika geschoten hatte? Nee, das kann ich. Dann haben wir da noch vor uns, noch Eier, ein Fahrzeug oder ein paar Fahrzeuge gefahren, dann aus dem Mess bei der Boden sind, dann saß da so ein Kronchen auf dem Baum. Und das Mensch, der hat ein Schrotflint mit, halb Stall wo de kroontje scheitern. Ik heb dan met dem Flinte, hoe sagen wir da mal, in Tour, und damals die Gegend am Regen von ganz dicht bei. Oh, wow. En dort wäre dann spannend. En dan wisten we nog van wat dat dan zich afspelen wordt. Die voeren dan met een kleine tractor, zo konden die lijkt maar 20 kilometer per stunde voeren. Maar, nou ja, die mens, wat dan begeleid deed, wat er met voer, die weer aangevoerd, dat weer een vrachtvoertuig van Loma Plata. Vracht aangevoerd, met 2 wils voor de emmer. En dan had hij dat al afgegeven aan anderen, wat hij met zijn wils would terugkomen. Hij voer dan met begeleideren. En die onkel, als we dan met hem geen tractor voer, dem kan ik nog heel goed. Met dem is een veldhulp gekomen, die heeft me de reis ook een paar maal verteld, wat dat gedaan had. En hij had dan den Seiernoten war klein uit. En dan zei hij, had hij dem Gasspengel even getrokken en zo had hij den gelaten, zodat hij immer ganz opgewaast weer. En dan ging dat toch maar zo bij 20 kilometer per stunde. Dan weer hij leefd. Die tweede nacht leefd weer wat hier was met den mens. Sonderbar sagt er, wie der Mensch auch noch ruhig war. Das kon ik sehr angegriffen. Und dann habe ich den anderen dann noch ein Bett, want die Bett, diese Bett fort hier mit terugbrengen. Und dann, als ich endlich in Huis kwam, mit die dat dan nog een paar jaar wat ik terug weer. Ja. Dan weer dieser Rutsch gestorben. Oma, sie zeide, nicht mal an den Schoß. Der Doktor hat ihm, dat wir ganz fine Schraubje was, hat der Doktor ihm, die Mess schmeckt alles von der Rüttpülle und dann wird ein Tag ein Storkramp gestorben. Oh. Also ein Hüstchen Seele, der wird gestorben. Ja, nee, davon had ik nog niet gehört. Maar dat is een besonderes Erlebnis, wat du da vertelst. Bestimmt sind da noch viele Erlebnisse. Das wäre mein höchstes Erlebnis, was ich gehabt habe in der Bahnfahrt. Da habe ich aber verschiedene andere noch gehabt. Aber das wäre so der höchste. Ja. Das wäre schlimm genug. Ja, und nu sind wir hier im alten Viertel. Ja. Und können wir noch besorgen? Ich kann uns noch besorgen, aber
Gone kon ik allemaal in bed, dan met een goonstok allemaal, wie dan je dat nog. Aber En de früh ist zum Gelegt, ziemlich jünger, 6 Jahre jünger, und dann mit Peter auf den Beinen. kreeg je hier al nog bezoek? Veel, sehr viel. Wir haben hier, die kennen ja meest alle rum, en die hebben nu al veel grootkinderen. En we krijgen veel bezoek, zeggen we. Dat wordt je in het bestemd ook zeer vrij. Ja, aber ja, dat hält sehr abrecht. Goed, dankzij onkel Wiebe voor dit gesprek. Ja, Het, dat is, want te zeggen, dat is een beetje zwaar als dat geweest. Daar zijn we dankbaar voor dat we dat zo gaan kunnen en hier nog zijn. Ja, dat is een beetje een... Maar dat wordt langzaam zwaarder, joh. Ja. Maar nu hebben we het maar zo dat we... Ja, het lijkt dat een goed slotwoord, dat we dankbaar ook kunnen zijn en krijgt niemals afgeven. Dat wil ik de toetjes wel metgeven. Ja.